Even een ochtendknuffel doen we anders nooit hoor, zo'n ochtendknuffel. De lammetjes, hun moeder was overleden. Dus ja, die moesten de flessen ja, grootgebracht worden. Het zijn allemaal beestjes waar wat mee is. Ja, klopt. Ja. Goedemorgen, jongen. Heb je lekker geslapen? Wat er ook gebeurt, we willen gewoon per se verder. Dus we gaan er alles aan doen om verder te kunnen. Want zij verdienen het gewoon dat ze allemaal een goed plekje krijgen. En ik vorm één familie met diertjes. Hoi Links. Hoi. Normaal gesproken lopen bijna alle katten ook mee. Maar die vinden het nou een beetje spannender omdat ik visite heb. Waar ben je bang voor? Dat ik ze verlies. Dat ze mij verliezen vooral. Dat vind ik nog het allerergste, ook voor mezelf hoor. Maar ja, ik weet gewoon dat er zoveel kansloze gevalletjes bij zitten. Die elders gewoon geen kans zouden krijgen. En waar is de hoop nu op? Dat bijvoorbeeld iemand die zou willen investeren in stenen. Zou kunnen investeren in een boerderij, zeg maar, dat wij het kunnen huren. Zoiets dergelijks. Of dat er heel veel mensen kleine beetjes geven dat we ja, uiteindelijk zelf nog iets kunnen kopen of iets dergelijks. Blijf je zitten? Nee, denk ik hè. Kom jongens.